Mijn zus zei dat als je een vriend aan huis wordt, dat ze je Maxipad gaan noemen. Op een schaal van 1 tot Bart. Wauw. Dus ik heb gestuurd met welke lippen hou begin. Oh my god. Hallo daar, dag dames en heren en welkom bij een gloednieuwe video. In deze video komen we erachter waarom ik na 27 jaar nog altijd single ben. Ik heb ook een sidekick meegenomen, of zij is naar hier gekomen, of hij. Zij is helemaal naar hier gekomen van het verre Love Island. Hier is Manonschot. Van Love Island. Nee, mensen kunnen me kennen van Love Island. Van nog iets? Of van Gent. Oh, van Gent. Als je zal in Gent zit tegenkomen, Mano is van Gent. Ik ken Mano ook al langer dan vandaag. Ik ken Mano al hoe lang? Nu al tweede jaar. Tweede jaar. Dus de eerste keer dat ik Mano meer op camera pak. Normaal heeft ze altijd een heel groot mond als de camera afstaat. Normaal heeft ze altijd een heel grote mond. Nu wil ik hier kijken of ze nu ook zo'n grote mond hebben. Of dat ze gewoon zo super awkward gaan zijn. Weet al waarom dat ik u vandaag heb meegenomen voor de camera of niet? Ja, waarom? Ga nu Tinder judgen. Mm-hmm. Ik heb dus al een paar afleveringen gedaan waarin ik dus mijn verschillende Tinder openingszinnen toon aan de mensen. En ik heb er terug een paar nieuwe verzameld. Okay, van oktober vorig jaar tot nu. Oktober vorig jaar? Ja. Als eerste had ik een match met iemand genaamd Jolien. Ik had gestuurd, hoe cringe wilt je openingszin? Standaard gij. En dan heb ik gezegd, liefst niet te. En dat was mijn antwoord. Als ik 1 cent kreeg voor elke keer dat ik iemand zag die zo mooi was als u, had ik nu 5 euro. Dat was wel, want eerst denk je dat is weinig. Maar 5 cent in 1 centjes? 5 cent in 1 cent? Ja, 5 euro. Is toch een lief openingszin, of niet? Ja. Ja, ik heb daarna... Zou ook wel niet werken bij mij? Nee, bij haar ook wel niet. Ik heb wel geen antwoord meer. Wel een mooie, amai. Mooi meisje. Oh, maar ik heb mijn zussen er gooien, iets anders. Oké, doe maar. Mijn zus zei dat als je een vriend aan huis wordt, dat ze je Maxipad gaan noemen. Kijk, nou, wel wat juicy ones, hè. Ik heb speed ook nog echt een heel vuile. Dat is er nog in, hè. Met Luna. Hij had als eerste gestuurd. Dus Luna, dat apprecieer Luna ik wel. Luna had eerst gestuurd. Ja, en plus... Is een vrouw. En? Naar mijn kat genoemd. Mm-hmm. Dat is ook weer slecht aflopen, hè? Want ze had als eerste gestuurd, wanneer gaan wij nu trouwen? Wat? Ja, ja. En ik had geantwoord, in juni kan ik wel een gaatje vrijmaken. En dat was op 12 mei, hè. Dan zijn ze afgesproken. Daar is de conversatie geëindigd, dus ik heb gisteren gestuurd, waar waarde? Dus Luna, waar ben je? Die vind ik wel. Ook een meisje met iemand, zij heette Priel. Wat is er mis met die naam? Niks. Is er iets mis mee? Nee. Wat stop? Stop met mijn slachte doen lijken. Dus ze had een paar dingen, had zij gezegd dat ze een Friends-verslaving had. Ik haat Friends. Ja, dat weet ik. Een echte kutserie. Dus ik had gezegd, was spijtig van die Friends-verslaving. Mm-hmm. En zij had het antwoord, wat voor verslaving heb jij dan? En mijn antwoord was, is heroïne een grappig antwoord? Nee. Dan had ik Bo. Bo? Wat? Ik ben mijn beste vriendin Bo, maar dat ah, ga maar niet er zijn wel nog mensen in de wereld ja, dat weet Bo ik. Heet. Dat is wel een optie. Mijn paard. Bo had gewoon een gif gestuurd. Maar gifs vind ik soms wel nog savant. Ah, nee. Ik, weet. Ah, jawel, ik weiger wel te antwoorden op gifs. Waarom? Maar dat is het ultieme bewijs van dat minimal effort. Ik vind dat wel oké. Nee, vind ik echt een teleurstelling. Dus heb je er letterlijk niet op geantwoord. Nee. Het is ook wel een gif met... Hey boy. Ik weet niet, ja, Christine D'Aguilera. Is dat zij? Ja. Dan na Bo had Lisa, is dat de foto van op Camping Kitsch, maar ook een foto van de hond. Oké. Okay. En ik zei, came voor de hond, stayed voor Camping Kitsch. En dan zei ze, ik weet wel niet wat ik daarop moet zeggen als je blijft voor Camping Kitsch. En dan zei ik, mijn standaard staat gewoon belachelijk laag. Geen antwoord meer kreeg. Ik heb speed ook nog echt een heel vuile. Nu ben ik wel benieuwd. Maar is ook zo problematisch. Ik weet niet wat ik het nog wil zeggen. Ja, nu wil ik het weten. Mijn go-to openingszin is heel vaak op een schaal van 1 tot Bart de Pauw, hoe ongepast wil je openingszin. Nee, en zij nee, zei... Ik... Dus wauw. Ja, hè. Oké. Okay. Dus ik heb gestuurd met welke lippen hou ik begin. Oh my god. Op 11 oktober 2021 had Louise gestuurd, hey, sunshine. Maar dan heb ik geantwoord, jij hebt precies ook niet naar... En dat was mijn antwoord, jij hebt precies ook niet naar buiten gekeken vandaag. Oh my god. Maar zij wordt ook droog. Soms kun je grappig zijn, maar soms kun je maar zo dadelijk droog. Maar dat is toch grappig. Lize had gestuurd op Bumble. Wat, je moet haar verplicht als eerste sturen. Oké, Maximilian, geef je top 5 favoriete vakantiebestemmingen. Wat zou uw antwoord zijn? Ik zou laten dat ik gewoon serieus antwoorden. Sowieso Australië. Waar heb jij antwoord? Blankenbergen, Deinze, oh, wow. Ieper, Gent en Deinze. Dan heeft ze niet op antwoord. Nee, ook gewoon delivered. Niet antwoord. Arantxa. Arantxa. Ranska. Maar ja. Dat is nog niet zo makkelijk. Ze had gewoon een high gestuurd. Dus omdat ik gestuurd mogelijk de meest saaie openingszin ooit. En dan stuurt ze fuck you. En dan zeg ik recht door mijn hart. En dan zegt ze at least I messaged you. En dan zeg ik vrij zeker dat wel het punt is van deze app. En dan heeft ze mij zo op geblokt gezet. Oh damn. Dus ik kan die ook niet meer sturen. Dan is het nu uw beurt. We hebben ooit in mei hadden wij een Bumble date. Oh my god. Bumble match. Maar we kenden elkaar wel al, hè. Want even... Ja, context. Hè. We kenden elkaar oh, nee. al. Mano had geopend mijn gif. Vond ik heel saai. Dus ik heb je daar gevraagd.
vraagt wel de herkansing. Ah ja, dat is bij deze uw herkansing wel een normaal openingszin. Wat is nu go-to openingszin? Ik heb dat op Love Island ook gezegd dat ik geen openingszin maar doe, maar gewoon een blik. Maar je moet wel nee zeggen, we stoppen. Welke blik is dat dan? Doe hem naar de camera. Is dat de blik? Was dat de blik? Gewoon zo. Ja, weet je al, wat is de blik? Wat is de blik? Ik zou denken voor een openingszin. Ah nee, je moet nu wel de blik doen. Je hebt gezegd dat je blik doet, dus dan moet je de blik doen. Ergens in het video mogen we dat nog doen. Ah ja, dat is een goeie. Gewoon zo, vind de blik. Dan stuur hij knikken naar de vrouw. Die ken ik. Zie ze er beter uit in het echt? Leven ze in Casablanca? Oei, maar c'est en français, hè? Oké, doe maar. Je m'appelle baguette of zo. Die vind ik wel grappig. Ik heb ook op Instagram geplaatst dat mensen hun openingszin mogen sturen naar Manon. Ik haal kijken dat er al antwoord pin zijn. Hey, heb je lelijke tenen? Nee. Dan ben je helemaal perfect. Als ik lelijke tenen heb. Maar wat zei die helemaal? Maar wat zegt die allemaal? Waddox vraagt muilen. Dat vind ik een hele raar. Dat werkt ook niet. Nee, werkt dat niet? Is dat niet goed? Straight to the point? Zo schoon schoenen? Neuken? Dan hebben we Tariq stuurt. Ik wil u oprecht eens poepen. Dit is zelf geen normale opening. Wat is dit? Moest een meisje naar mij sturen? Ik zou wel geflatteerd voelen, denk ik. En dan de laatste dat we nu hebben binnengekregen is... hoe kent jij Maximiliaan? Maar ja... Hoe ken ik Maximiliaan niet? Niet waar. Heb jij ook al openingszinnen gekregen? Eer, ga uw gang. Hey, hallo. 1 portie Manon AUB. Amai, sorry, maar als ik dit vergelijk met wat ik stuur, ben ik maar toch wel beter. Maar ik antwoord er toch ook niet op? Maar jij antwoordt gewoon op niemand. Amai, deze man geeft wel niet op. Matcht op 20 december, 16 januari, nog een keer gestuurd. 10 februari, nog een keer gestuurd. 1 maart, nog een keer gestuurd. Weet je wat bij mij vaak is? Ik antwoord daarop en dan vergeet ik dat echt zo 5 maanden. En dan heb ik zoiets van, ja, ik kan toch moeilijk nu nog zo zijn van, hallo. Ik moest kloppen, want de bel doet dat niet. Oké, okay, ik heb een goeie. Je moet mij verleiden. Geef mij je beste openingszin. Wauw, die blik doet het al. Ja, hè? Ah, ik weet wel nog een leuke. Oké. Okay. Weinig mensen kunnen er zo goed uitzien met zo'n vette haar. Waar moet ik de video afsluiten? Heb je die blik al gedaan? Nee. Doe hem. Wat is dat? Nu zijn ze gewoon verveeld aan het kijken, hè? Works every time. Maar moet dat... Dat is in the moment. Ik zal zo even zo... Als ik... Zij het aan het doen? Ja, is gebeurd. Dat was het voor deze video? Nee, dat zit comfortabel. Allee, oh. Allee, dat is niet cool. Dus duimpje naar beneden. Ik zat zo handig. Duimpje naar omhoog ook altijd. Duimpje naar beneden mag ook, maar ik raad het ten strengste af. Mensen die toch beslissen om een duimpje naar beneden te geven... Pas op. Maximiliaan slaagt in je DM's. At al vrouwen op Tinder en Bumble, antwoord op mijn bericht alsjeblieft. Ik ben aanvaardbaar, als je mij beter leert kennen. Na 4 of 5 dates ben ik wel een aanvaardbaar persoon. Minimum 4 dates. Minimum 4 dates. Dan is hij verbeterd, beter, want het is letterlijk een ajuin. En je moet gewoon vallen. Dus ik stink. Het begin zijn een beetje rot, maar daarna valt het wel mee. Je kunt Manon ook volgen op Instagram. At Manon Schotten. Dat was voor deze video. En nu moet je vaarwel in een hoge stem roepen. Farewell! Amai.